Driemaal was hij de beste voetballer van Europa. 71, 73 en 74. Tweemaal topscorer. Bekende naam missen, namelijk die van Ray Clark. Hij is geblesseerd, hij wordt vervangen door... Dit is Gert Müller met het baardje. Ruud Krol heb je herkend. En links in uw beeld Jan Bek. Hele verre trap. Richting Gert Müller. En verdediging schiet, kans en scoort. Schitterend. Een schitterende goal van Gert Müller, de 33-jarige. De vroegere Bombardier Nacho. Hij zit nog niet voor de leer, maar kijk je naar de herhaling. Een hele verre trap van Zetmaier. Ajax defensief even in de verwarring. En Gert Müller scoort briljant. Zwaar Müller in het centrum. Roemenieke, Müller. Vanuit de verdediging komen ze vaak tot zeer goede aanvalsopzetten. Zoals hier, ook lang. En het dribbelwerk. En het schot. Alles in één. Müller. Ook lang. Cruijff. Gert Müller. Heel geraffineerd. Buitenom. Müller, hij is alleen voorlopig Breitner. Door dat vroege doelpunt van Gert Müller. Onterecht. En de paas. Wijziging in de Duitse ploeg gekomen. Daar... Weer moeilijk. Voor Schrijvers. Breitner schiet kans. Schrijvers is eruit. Breitner gaat scoren. Ja, hij scoort. Dat is 3-0. Wel. Krol. Een van de mensen die leiding zal moeten geven. Dat het ogenblik niet kan. Müller. 0-3. Wie had dat gedacht? Müller. Met speelsgemak om speelt hij iedereen en alles. Afgegeven aan Gert Müller. Meijer, slecht verdedigd. En dan komt vermoedelijk weer een goal door Breitner. Breitner passeert en scoort. En het is 0-5. Paul Breitner. Zwak verdediger begon het mee van Geert Meijer. Toen kwam Breitner al op, een 1-2'tje. En al komt Schrijvers er nog uit. Hij is geklopt en wordt gepasseerd. Bijna ongrijpbaar. Gert Müller voor... En op het nippertje geen zesde goal. Ik geloof dat wel. Krol. Allemaal te doorzichtig. Schwarzenbeck. Müller als enige voor. En dan kan Gert Müller doorgaan. Wat een misverstand weer. Verschrikkelijk. Scoort hij? Ja hoor. Hij scoort. 6-0. Gert Müller scoort. U ziet het hier, hoe Schwarzenbeck doorgaat. En Müller in het gat duikt, want het is uitsluitend gat daar in het centrum. En scoort. En Jol. Müller, helemaal vrij. Roemenieke. Niedermeyer. En nu is er gefloten. Niedermeyer. En de voorzet. Müller gaat scoren. Nee. Terwijl wij naar de herhaling kijken waarin Gert Müller bij... Weggehaald Leerbu. Daar komt weer een kans. En het is een goal. Niedermeyer. Müller. Want er zit niet speels in deze ploeg. Müller scoort niet. En een voortijdig einde. Waarschijnlijk om Cruijff de gelegenheid te geven nu alleen het veld af te gaan. Ja, dat doet hij. Handjes schudden met Gert Müller. Ja, het is een afstand. En in een laatste wedstrijd in Nederland...
waarin hij, al wordt hij hier ook gehuldigd, niet heeft kunnen schitteren. Nico Horst wordt dovend gefluit en ik kan het me begrijpen. Ajax.